Geachte toeluisteraars, ik ben zeer verheugd dat ik voor heden op vanavond een invitatie verkreeg om hier op deze vergadering, geïnitieerd door de Madammekoer, u te mogen toespreken over een aantal significante aspecten rondom het vrouw zijn. En zoals je reeds zag, les femmes, of gelijk hij hier zegt, de wiever. Het type vrouw hebben wij, de Katholieke Universiteit van Leuven, de KUL, vanuit verschillende gezichtshoeken tegen het licht geplaceerd. Dus laten we maar gelijk van de wal in het schip steken. Chemisch gezien heeft het scheikundig element vrouw, afgekort vre, dat ontdekt werd door Adam, een gemiddeld atoomgewicht van 53,6 kilogram. Maar er zijn ook variaties tussen 4 en 200 kilogram mogelijk. Vrouwen hebben daar ook zelf zo hun eigen ideeën over. Ik hoorde laatst nog in een winkel nog iemand zeggen: ik hou van mijn smalle taille, mijn gespierde armen en mijn atletische bouw, maar ik haat de speklaag die dat allemaal bedekt. Over de fysieke eigenschappen van de vrouw valt verder nog te vermelden dat het oppervlak normaal gesproken bedekt is met verf of met andere kunststoffen. Het element vrouw bereikt het kookpunt razendsnel, bevriest op onvoorspelbare momenten, smelt bij de juiste hoeveelheid aandacht en wordt bitter indien onjuist gebruikt. Chemisch gezien heeft het element vrouw een grote affiniteit met goud, zilver en waardevolle stenen. Het kan zonder waarschuwing of aanleiding exploderen. En na toevoeging van alcohol wordt het aantal nuttige toepassingen uitermate vergroot. Wij hebben natuurlijk als universiteit ook uiteraard het element vrouw uitgebreid getest. Zo wordt het rood indien men het element ontdekt in natuurlijke staat. Het wordt groen indien geplaatst naast een beter uitziend specimen. Het is ook daarom dat vrouwen allerlei dingen doen om de vervalsdatum vooruit te schuiven. Als vrouwen ouder worden, dan doen die dingen om jonger uit te zien. Daar zou een handelaar in gebruikte auto's voor in het gevangen komen. Maar dat even terzijde geplaceerd. Het element neigt naar reproductie. Dit kan voorkomen worden door ze alleen met rubberen beschermingsmiddelen te behandelen. En ik kan u zeggen, wij mogen vaststellen dat indien het element uit uw beheer verdwijnt, kan dit gepaard gaan met aanzienlijke kosten. Al deze wetenschappelijke ontdekkingen ten aanzien van vrouwen komen voort uit allerlei testen die wij in een proefopstelling hebben laten doen. En ik kan u zeggen, dan ontdekt je fantastische dingen. Bijvoorbeeld, vrouwen en mannen kleden zich uit voor het douchen. En vrouwen delen de was dan meteen in 30 graden, 60 graden en 90 graden. Mannen delen ook in smerig en smerig, maar kan nog. Onze jarenlange studie heeft uitgewezen dat een van de grootste problemen is communiceren met vrouwen. Er zijn eigenlijk 2 theorieën over discussiëren met vrouwen. Geen van beide werkt. Het is ook voor mannen uitermate difficiel om te begrijpen wat vrouwen bedoelen. Zojuist hier hoor ik nog bijvoorbeeld een mevrouw tegen haar vriendin zeggen: mijn man herinnert mij altijd aan het nemen van de pil. En vervolgens zegt ze tevreden tegen haar vriendin: zonder mijn man was ik al lang zwanger geweest. Kijk, communicatie met vrouwen is vooral zo lastig omdat bepaalde zinsneden die vrouwen gebruiken altijd iets anders blijken te betekenen dan hetgeen gezegd wordt. Als een vrouw zegt: ik ben het helemaal met u eens, dan betekent dat dat ze u gaat tegenspreken. Niet verder vertellen hoor, betekent dat jij de laatste zijt die het nog niet heeft gehoord. En ik hou niet van roddelen, kondigt de nieuwste roddel aan.
Het betekent bij vrouwen altijd iets anders. Het gebeurde mij vorige week zondag nog. Mijn vrouw en ik gingen een eindje wandelen. We komen langs een parkbank. Daar zitten een jongen en een meisje hartstochtelijk te zoenen. Zegt mijn vrouw opeens tegen mij... Allee, waarom doet jij dat niet? Ik zeg, allee, lieve schat, ik ken dat meisje niet eens. Je kunt eigenlijk vaststellen dat vrouwen zijn ook minder taalvaardig. Zo hebben wij mogen vaststellen dat het altijd een variant van hetzelfde is. Want wat zegt een vrouw als je verkering met haar krijgt? Ik hou van jou. Wat zegt ze als je met haar gaat trouwen? Ik hou heel veel van jou. En wat zegt ze als je van haar gaat scheiden? Ik hou alles van jou. Kijk, wij in België we hebben een goede definitie voor communicatie. Communicatie is als in een goede bikini. Strak, het essentiële omvattend en warme gevoelens opwekkend. Dat is... Nee, toen ik mijn vrouw heb leren kennen, had ik eigenlijk op de hond gefloten. Nee. Ik kan u zeggen, mijn vrouw is echt fantastisch, hoor. Ik bedoel, zij brengt mij 's morgens altijd koffie op bed. Ik hoef het alleen nog maar te malen. Mijn vrouw heeft ook de ideale maten, 90, 60, 90. Het andere been ziet net zo uit. Ja. Ik zat... Overigens, misschien even wel aardig om even te vertellen. Van de week zat ik bij ons thuis met de buurman te praten. Dat wil zeggen, dat is mijn buurman van de linkerzijde. Die heeft zijn vrouw via de krant gevonden, net als een brommer. Maar ja, daar heeft hij ook meer naast gelopen dan dat hij erop gezeten heeft. Kijk, hij heeft sowieso altijd pech met vrouwen, want de eerste is hem weggelopen en de tweede niet. Ja. Ja. Kijk, mijn andere buurman, hè, van de rechterzijde, die verzamelt vrouwen. Ja, ik vind dat eigenlijk zo... Ja, ik weet niet, maar ja, goed, ik blijf toch maar met hem omgaan voor het geval die een keer een dubbele heeft. Ja, gisteren nog riep mijn vrouw opeens... Met de invoering van de euro is het als liefde bedrijven met een man. Eerst zijn er problemen bij de invoering. Dan komt die eindelijk en dan is plotseling de stabiliteit verdwenen. Ik kan u zeggen, dat is één van de moeilijkste dingen... is de verjaardag van een vrouw. Ik wist bijvoorbeeld met de verjaardag van mijn vrouw absoluut niet wat ik haar moest schenken. Ze heeft alles al, ze kan alles kopen. Adviseerde een collega mij om een cadeaubon te maken met de tekst... een half uur vrije naar keuze. Succes gegarandeerd, zegt hem. En de volgende dag vraagt die collega mij... En, heb je mijn raad opgevolgd? Ik zeg, ja. Ik zeg, en vond ze het leuk? Ik zeg, en of? Ik zeg, ze sprong op, gaf me een zoen, rende naar buiten... en riep, tot over een half uur. Ja, ik vroeg gisteren toevallig naar mijn vrouw van... Zou jij hertrouwen als ik als eerste stierf? Zegt ze... Waarschijnlijk wel. Ik zeg, en zou je dan ook zijn favoriete gerechten klaarmaken? Ja, zegt, ik denk het wel, was het antwoord. Ik zeg, en zou je hem ook mijn kleren geven? Oh nee, zei ze, dat zou niet kunnen, want hij is veel groter dan jij. Ja, ik heb mijn vrouw al 23 keer over de drempel gedragen, maar ze komt iedere keer weer binnen. Ja, mannen, het moet toch eens gezegd worden... mannen zijn doorgaans niet zo positief over vrouwen. Zo hebben wij hier in Limburg ook diverse enquêtes plaats laten grijpen. En ik kan u zeggen, de uitkomsten zijn significant, zo niet van importante betekenis.
Want in ons onderzoek gaven 93% van de mannen op de vraag waar zien vrouwen het mooiste uit als antwoord op oude foto's. Ja, je hebt het zelf geantwoord dus. 53% van de bevraagde mannen gaf aan dat ze hun vrouw via de krant hadden leren kennen. De meesten hadden die krant nu afbesteld. Er was ook een zeer intieme vraag bij. Dat was of vrouwen iedere keer wanneer ze een orgasme hebben dat aan hun man vertellen. En één man gaf aan dat hij zijn vrouw verboden had hem dat iedere keer voor op het werk op te bellen. En in de rubriek aantrekkelijk stelden we de vraag: waarom vinden mannen vrouwen in leer zo aantrekkelijk? Het antwoord was omdat die zo heerlijk naar nieuwe dure auto's ruiken. Spanningen, ook daar hebben we naar gevraagd. Zo van een van de vragen was: als er spanningen in uw huwelijk zijn, wanneer begon je daar dan in uw huwelijk iets van die spanning te merken? 76% van de mannen antwoordde vanaf het moment dat ik mee op de trouwfoto wilde. Een paar herinneren zich dat nu. Ja, het is dus niet verwonderlijk dat we hebben vastgesteld dat 100% van de scheidingen door huwelijken worden veroorzaakt. Dat brengt ons zo graag het mij spijt bij een aantal conclusies. Een man is iemand die, als zijn vrouw zegt: laat maar, ik doe het zelf wel, het haar ook zelf laat doen. Een vrouw is iemand die, als ze heeft gezegd: laat maar, ik doe het zelf wel, boos wordt als ze het dan inderdaad ook zelf moet doen. En een man is iemand die, als een vrouw boos wordt wanneer ze iets zelf heeft moeten doen omdat de man het haar zelf heeft laten doen omdat ze zei dat ze het zelf wel zou doen, vraagt: waarom word je nu boos? En een vrouw is iemand die, als een man vraagt waarom ze boos is nadat hij haar iets zelf heeft laten doen omdat ze zei dat ze het zelf wel zou doen, zegt: als je dat niet snapt, dan ga ik u dat niet vertellen. Wij moesten in ons onderzoek vaststellen dat een vrouw is als een Olympische medaille. Eerst vecht je ervoor en daarna heb je ze om de hals hangen. Waarop mijn vrouw altijd zegt: mannen zijn als computers. Als je wat langer gewacht had, had je een betere gehad. Tot slot, bedenk, toen God de man schiep, heeft hij alleen maar even geoefend. Want mannen kunnen niet en intelligent en mooi zijn, anders waren het vrouwen. En in die zin, ik wens u nog een prettige voortzetting van dit symposium.